We staan hier op het Ketelhavenplein in deelgebied Reeshof. Een aantal mensen verzameld die gaan vertellen waarom zij een referendum willen over de ontwikkeling in Wijkenvoort, waar dit college een dozenpark, zoals we dat zelf noemen, willen gaan ontwikkelen. Een van de initiatiefnemers van het referendum staat hier naast ons, Marius Kleinsen. Vertel eens, waarom moet er een referendum komen? Nou, ik vind het besluit voor Wijkenvoort vind ik zo groot dat heel de Reeshof raakt en ook eigenlijk heel Tilburg, dat ik vind dat de Tilburgse bevolking zich de kans daarover moet hebben om zich daarover uit te kunnen spreken. Ik zie ook dat wat er nu gebeurt, dat het in lijkt te gaan tegen landelijke en provinciale ontwikkelingen. Dat vind ik vreemd. En daarom vind ik de stem van de Tilburgse bevolking belangrijk. Wat we merken is dat we de tijd voorbij zijn van de echte argumenten waarom dat er iets moet komen. We hebben het gehad over de werkgelegenheid, we hebben het gehad over de ontwikkelingen, de vervoersbewegingen, de gezondheidsaspecten. En niks lijkt te landen, en het komt nou neer op de hakken in het zand, het uitvoeren van een ooit stiekem afgesproken collegebesluit. Wijkenvoort maakt mij wakker wat betreft dat er een aantal waarden waar de burgers in de race al sterk aan tillen, door een deel van de raad, met nadrukkelijk een deel van de raad, de coalitie, wordt genegeerd. En het is al gezegd, het gaat om gezondheid, vervuilde lucht, verkeersbewegingen, temperatuurstijging, verlies aan groen en creativiteit. En als burger heb je dan niet bepaald het gevoel dat dit al echt wordt meegenomen in de besluitvorming. En een referendum is een goede methode om te laten zien dat je als burger toch oneens bent met de gemeente. En moeten we zo nodig weer de eerste zijn die alles kunnen doorvoeren naar het buitenland? Want het is 2/3 van de productie daarvoor is voor het buitenland gewoon. Dus we zijn een beetje afvalputje geworden, heb ik het idee. Het is vrij simpel. Ik ben arts, maatschappij en gezondheid. En je kan zo doorrekenen dat rondom Tilburg en ook Gilserijen behoorlijk slechte klimaatomstandigheden zijn. Dat betreft zowel de vervuilde lucht, met A58 natuurlijk deels als boosdoende, maar vlak ook het Wilhelminakanaal niet uit. En hoge temperatuurstijgingen. En je kan zo zien aan de statistieken dat in Brabant meer mensen doodgaan en ziek worden ten gevolge van slechte omstandigheden zoals vervuilde lucht en hoge klimaat. Nou, we hebben de mensen uit Reeshof gehoord. De Partij van de Arbeid is altijd al tegen de ontwikkeling van Wijkenvoort als XXL dozenpark geweest. Wij zijn blij dat er 1300 ondertekenaars al binnen zijn die een verzoek indienen aan de Raad om het referendum doorgang te laten vinden. Wij hopen dat het referendum er ook komt en dat heel veel mensen gaan stemmen en laten weten aan de Raad wat zij vinden van de ontwikkeling van Wijkenvoort.